Ja, 5 jaar geleden startte Gerry van den Munnekhof met een eigen praktijk voor voetreflexologie. Helemaal Dat goed. is een mooi woord, hè? Heel mooi. Daarvoor was ze onder andere facilitair manager in het Odapark. Ja. Een bijzondere move. Welkom, Hartstikke. Gerry. Ja. Ja, vanwaar die move? Vanwaar die move? Nou, ik moet zeggen, in het Odapark was hartstikke mooi werken. Ik had met kunstenaars te maken, ik had met trouwlustigen te maken, concerten waren er. Ik kon geen mooier baan hebben eigenlijk. Maar die mooie baan die werd heel groot, heel groot, heel groot. En het was overdag werken, 's avonds werken, in het weekend werken. En dan heb je thuis een gezin met 3 kinderen in de puberale leeftijd. Ja. Dan kun je op het werk hartstikke goed je buis doen, maar thuis in de soep laten lopen en daar had ik geen behoefte aan. Nee. En toen dacht Dus je... dan moet iets veranderen. Ja, en dat is geworden een praktijk voor voetreflexologie. Ja. Wat houdt dat in? Voetreflexologie, dat is over je lichaam lopen allemaal meridianen en energiebanen. Ja. En op je handen, je oren en je voeten, dat zijn de uiteinden van die energiebanen, van die zenuwbanen eigenlijk. Ja. En daar kun je op gaan werken met drukpunten. En dan kun je zelfgenezend vermogen kun je dan weer op gang helpen. Maar wat ik begrijp, want voetreflexologie, nou, ik denk dan, je bent alleen bezig met de voeten, nee. Maar dat is dus niet. Nee, dat is niet zo. Ik doe ook bij de oren en bij de handen. Maar eigenlijk in de volksmond is het eigenlijk voetreflexologie. Maar eigenlijk is het gewoon flexologie-therapeut. Ja, het is veel breder dan alleen de voetjes. Alleen de voetjes. Ja. En waar kan het overal bij helpen? Bij heel veel dingen. Noem er eens 3. Noem er eens 3. Nou, mensen met hoofdpijn. Die stad en land hebben afgelopen gewoon. Ik heb migraine en ik ben zo ziek en ik loop de hele tijd met hoofdpijn en dergelijke. Nou, als je naar een dokter gaat, dan is het heel vaak, ja, die kijken symptomatisch. Maar wij therapeuten, reflexologietherapeuten, kijken niet symptomatisch. Wij kijken naar de totale mens. Wat zit erachter? We gaan eerst het amnese afnemen van een cliënt en dan gaan we kijken, nou, waar kunnen de problemen zitten? Want hoofdpijn kan ook uit de darmen komen, vervuilde darmen, een hormoonprobleem. Ja, Oké, nou, je gaat nu al heel erg diep. Ja, maar dus mensen met hoofdpijn? Ja, zwangerschapsproblemen. Ook vrouwen die postnatale depressie hebben. Daar heb ik toevallig mijn psychologie, daar heb ik er ook nog bij gedaan. Ja. Scriptie over gemaakt. Gewoon dat heel veel jonge vrouwen toch in de problemen komen naar de zwangerschap en naar de bevalling. Dus dat is een tweede groep al? Ja. Ja. En nog een derde, want ik had er 3. Gewoon burn-out. Nu echt, zoveel. Maar in ieder geval ontzettend breed. Eigenlijk heel bijna breed. Iedereen met klachten, zeg met klachten, kan bij jou terecht. Ja, het kan geestelijke klachten zijn, maar het kunnen ook lichamelijke klachten zijn. En wie komen er dan zoal bij jou in die praktijk? Want wat denk je, dat er alleen maar oude mensen komen? Dat ik weet niet. Nee, absoluut niet. Er komen jonge kinderen die al echt problemen hebben om op school mee te komen, die gestrest raken, dat het thuis een stressvolle situatie is, en dat toch wel even tot rust moeten komen, ze moeilijk kunnen slapen en dergelijke. Zwangeren of fertiliteitsproblemen hebben, vrouwen die moeilijk aan kunnen tellen. Na de zwangerschap dan. Ja. Vrouwen in de overgang, mannen. Dus eigenlijk ook weer. Ik werk van voetje zo tot voetje zo. Dus, je hebt al veel voetjes. Ik heb al heel wat voetjes in de handen gehad en handen ook hoor. Want, hoe start je dan met zo'n behandeling? Ik neem eerst een amnese af. Dus als je bij mij komt, dan gaan we eerst een uitgebreid gesprek doen. Gewoon even kijken wat de achtergrond is, wat iemand doet. Want uit zo'n gesprek kun je heel veel halen. Ja. En wat mij altijd heel erg opvalt en wat ik altijd te horen krijg van mijn cliënten is: hé, er wordt dus naar mij geluisterd. Als ik naar de dokter ga, dan is het 5 minuten erin. En dan ben ik weer weg. Ja, maar bij jou, hoe lang zijn mensen bij jou binnen? Totaal zijn ze 1,5 uur bij mij binnen. Oké, dus dat luisterend oor. Dat is er. Dat is dus ontzettend belangrijk. En dan, maar wat ik niet doe is bijvoorbeeld, ik ga geen diagnose stellen. Dat is dan voor de huisarts. Dat ga ik dus absoluut niet doen.
Wat we wel doen, dus als een diagnose van de huisarts hebben gekregen, dat we dan samen gaan werken, gewoon van de huisarts en dus je werkt dan ook echt samen met de huisarts? Ja, in heel veel bedrijfstakken, ook heel normaal, is het natuurlijk belangrijk om je te blijven scholen, dingetjes bij te houden. Hoe zit het in jouw vak? Nou, heel veel. Want de cliënten kunnen bij mij een vergoeding krijgen via de zorgverzekeraar. Ja. Maar de zorgverzekeraar stelt dan toch wel hoge eisen aan. En die zegt, nou, mevrouw van der Munkhoff, je moet wel even wat opleidingjes gaan doen. Hè? Dus ik heb in HBO medische basiskennis heb ik moeten halen. Mijn psychologie, psychosociale basiskennis heb ik ook moeten halen. Anders krijg je dat gewoon niet vergoed. Het is dus niet zo van, ik heb ooit die opleiding gevolgd en dan ben ik klaar. Je blijft je constant bijscholen en ontwikkelen. Ja, want die therapeutopleiding duurt al 3 jaar. Dus elk jaar moet je examens doen, want anders kun je niet verder. Oké, dus je moet je ook constant blijven bewijzen. Ik moet constant blijven bewijzen en nu ook gewoon om de accreditatiepunten te halen, gewoon bijscholingen. En nou ja, dat gaat van zwangerschap tot binnenkort heb ik omgaan met kanker. Dus hoe ga je kankerpatiënten benaderen en behandelen, want je hebt heel verschillende soorten. Ja. Dus, dus voor mij is dit een nieuwe wereld. Ja. Hoe zit het dan, nou goed, als je kijkt naar artsen, je hebt artsen die, een huisarts die moet denk ik heel breed georiënteerd zijn, maar je hebt ook specialisten. Ja. Zit dat ook zo in de voetreflexologie? Ja, dat heb je ook wel. Ben jij allrounder of heb jij bepaalde specialiteiten? Nou, ik heb veel met overgangsslachten te maken, zwangeren en mensen die echt een burn-out hebben gehad of nog hebben. Dat ik daarmee werk. En, maar ook met kinderen werk ik dus gewoon die weer even lekker op de rit moeten komen. Ja, ja, de voetreflexologie valt ook onder de, zeg ik het goed, de alternatieve geneeswijze. Ja, complementaire zorg noemt men dat tegenwoordig. Maar dat is alternatief. Ja, en hoe zie jij de toekomst van die complementaire geneeswijze? Want... Nou, mensen gaan steeds meer die richting op. En dan gewoon ook, men sluit de reguliere geneeskunde niet helemaal uit. Maar men ziet ook dat men heel veel kan bereiken met andere geneeswijzen. Ja, want waar zie je dat aan? Dat steeds meer mensen ook voor zo'n vorm dat mensen nieuwsgierig zijn naar jou en dat ze naar je toe komen en ook bij collega's. Ja, want het is denk ik ook best spannend voor heel veel mensen om die stap te zetten. Ja. Wat doe je eraan om die drempel te verlagen? Nou, gewoon mezelf blijven en niet te moeilijk doen. Maar kunnen mensen, gewoon, ik noem maar wat een keer, kunnen mij kennis maken? Ik zeg altijd, als je niet weet wat het is, kom gewoon, maak gewoon een afspraak en dan hebben we een gesprek. En dan krijg je, na een amneseafneming krijg je al een korte informatie en een korte massage. En dan is het gewoon, bevalt het je. Is er een wisselwerking tussen ons twee, therapeut en cliënt ook nog een keer, moet er ook nog zijn. Uiteraard. Maar als die wisselwerking er niet is, dan kan ik niet werken, is voor de cliënt ook niet prettig en dat is wel heel erg belangrijk. Ja. Dus, je bent nu 5 jaar bezig, volgens mij naar tevredenheid. Ja, Hoe ziet de toekomst eruit? Wil je groeien? Ja, ik wil wel groeien en dat is ook bezig. Het is allemaal... En waar moet ik dan aan denken? Een grotere praktijk, mensen die je in dienst neemt? Nou, geen mensen in dienst nemen. Ik blijf gewoon een eenmanszaak, gewoon een ZZP'ertje. En we houden het gewoon handelbaar en niet te groot worden, maar... maar de groei zit hem wel in meer cliënten. Ja, echt wel. En God, wat heel erg mooi is ook met de Venrijs therapeuten, wij zijn geen concurrenten van elkaar. Want elke cliënt zoekt zijn eigen therapeut uit die bij hem past. Ja. En we hebben de hoofden bij elkaar gestoken. We hebben gezegd, nou, we willen reflexologie even promoten. Hoe gaan we dat doen? Nou, we hebben verschillende thema's. Elk jaar is er een thema van de Week van de Reflexologie. Afgelopen jaar was het omgaan met pijn. Ja. Bij Odeon hebben we een middag georganiseerd waar mensen zich op konden inschrijven. Gewoon kreeg tekst en uitleg over voetreflexologie.
Na afloop kon men inschrijven voor een 20 minuten reflexologie te ervaren. Gewoon hoe het is. Ja. En zo'n middag komt er dit jaar dan ook weer aan? Dat zijn we van plan om dit jaar ook weer te doen. Maar daar heb je volgens mij dan nog geen datum van? Of toch nou, wel? in oktober waarschijnlijk. En dan is het dan omgaan met kanker. Ja, okay. Dus, maar ook gewoon algemeen de mensen die nu kijken en niet tot oktober willen wachten, want dat duurt nog heel lang. Die zijn gewoon welkom en die kunnen contact met jou opnemen. Hartstikke. Goed zo. Prima. Mag ik jou heel hartelijk bedanken voor Jullie dit gesprek. Bedankt. Dank je wel. Goed zo. Dank je.